Hello, B. Reddash. Het is de volgende ochtend. Mijn benen zijn ik heb geen broek aan, dat is ook probeer te zeggen. Maar, goed nieuws iedereen, want mijn broek is verdroogd. Nice. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I'm sober, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The 30 is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Hey Ronald, hey. Dit park is echt super. Man. Ik wil eigenlijk als met trainingsboek gaan naar het event, want we gaan nu naar yes, Driederlands, grapje. Het Borderlands 3 event, dat wordt leuk. We hebben trouwens ook deze goodie bag. Ik sta nog steeds in mijn onderbroek, by the way. Negeer dat even, jullie zien niks. Damn, Waterman. En ik heb eigenlijk best wel veel haast. Eigenlijk moet ik dit nou niet uitpakken. Ook dit. Oh my god, wat is dit? Als je maar één hand hebt. Mayhem is coming. Oh, nice. Ik ben benieuwd naar de Mayhem. Oeh, dit is zo vet. Het is echt een dikke glazen plaat of zo met een Borderlands 3 in. Heel sick. Super thanks, 2K, voor de tripje natuurlijk en deze items. Ik heb ook een heel dope vest. Die ik kwijt ben. Oh nee, ik ben hem kwijt. Oh nou, hier is die. Yes. Wat bam, dat is ook wel dope. Maar dat is geen broek. Dus ja, we gaan nu naar het event, jongens. Ik trek even een broek aan. Ik hoop dat jullie niet erg vinden dat ik broekloos ben. Echte B-Redders, weet je. Broeken zijn niet voor B-Redders. Mannen! En de lens is vies. Yeah! Waarom ben je zo zomers gekleed? Omdat het warm is. We zitten in Los Angeles, joh. Weet je nu hoe koud het hier is? Ik ben helemaal in winterstand. Kijk, nou is dat weer. Welk weer? Bedoel je dat gesponsord door het Borderlands 3 busje? Ja. Oh, nice. We zijn door B-Red Dads, look at this. Oké, jongens, ik ben veilig. Door de douane. Alweer. Ik heb messen meegesmokkeld. Problems are solved, my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. Joost, daar zijn we dan. We zijn eindelijk binnen. Na al die reistijd, al dat gevlieg. Ja. Kijk, we zijn bij de Borderlandsen. Dit is ook vet. Jij bent ook vet. Jij bent ook. Je mag hem wel weten. Waarom heb jij hem niet aan? Je bent echt minder cool dan gisteren. Ik voel me lelijk nu. Ja. Waar is mijn ding? Al die pc's, joh. Jezus. Het zijn er 200 of zo, heb ik gehoord. Lekker veel, 200 computertjes. Ja, lekker ongemakkelijk trouwens. Let's kiss. Jezus man, al die pc's. Kijk hoe dit is aangekleed, jongens. Dit is mijn leven nu. Very nice, man. Hey Ronald. Rookworst is ook worst. Shit, nee. Rookworst zonder R. Je hebt de stap echt heel verprutst. Het is echt heel jammer. Shit. Hey Rudy, ik heb een goede grap. Wat is je grap? Rookworst zonder R is ook worst. Wij gaan zo meteen streamen. We hebben een lekkere wijde lens. Ja, we hebben nu een presentatie. Ik heb een wijde lens, kijk. Korea! Wat past er allemaal op? Nice. Alleen, zit net de man doorheen te lullen. Ja, ik ben heel vervelend. Ik wil gewoon zeggen dat we dadelijk live gaan, met Borderlands 3. Ja. Dat was het. En we hebben maskers. Be Red Dead. Vind je ervan, Joost? It's nice. Het is wel lachen, hè? Ik ben wel enthousiast. Ze hebben guns met benen. Dit was wel een hele mooie, Joost. I like it. De game is vet. Yeah. Dit beeld dan. Chat, ik heb een taak voor jullie, chat. Doe even leuk. Doe even leuk voor de stream, chat. Zeg even hallo. Laat je horen, kom op. Doe even de hype en shit. Oh, die shout. Subtiele shout-out naar jezelf voor E-Jack. Kijk, dat vind ik genieten. Wow, dit is wel dubbel. Ik film mezelf terwijl jullie. Wow. Dit is ongemakkelijk. Volgens mij ben ik helemaal ingezoomd op mijn neus. Ja, je ziet niks. Hallo, vlog mensen. Kijk vlog mensen, ik ben live aan het streamen en jullie zijn daar. That's cute man. So cute. Mensen zeggen dat mijn mic trash is, maar je moet ze niet geloven. Deze mic is geweldig. Code voor die nightshop, dankjewel. Zeg nu even goodbye tegen de vlog. Ja, thanks Gianni, very cool. Zeg nog even doei doei, bye. Allee, plug nu je supporter creator code. Oh nee, wacht, plug je kanaal. Rudy cheat op Rebecca, ace je leden. Dat is niet cool bro, what the fuck. Allee, het stream zit er dus op. Dit was de ruimte waar we in het streamen waren. Het is echt 200 man of zo, allemaal live op hetzelfde moment. Sommigen met iets meer kijkers dan ik had. Maar niet allemaal, want ik was natuurlijk wel de grootste jongen hier. Yo son. Hey.
We back, Niffo. We back, Niffo. Yes. Daar zijn we weer. Even die schoentjes neerploffen. Mm. Yes. Yes, be Redders. Oh. Oh, we gaan even lekker liggen. Oh, damn, son. Ja, ik ga even lekker 20 minuutjes bijlaten. Even lekker snurken-durken. En dan gaan we waarschijnlijk de stad in. En Joost heeft geen zwembroek dan. Dus we moeten even een zwembroekje fixen. Dan gaan we lekker zwemmen nog en eten en alles. Oh. Wat is het kut om mij te zijn, neef? Wauw. Oké, tot ooit. Alright, let's do this. Be Redders. We gaan even kort Los Angeles in. Even een beetje verkennen. Joost heeft ook een zwembroek nodig, want die heeft het niet. Ha, ik heb wel lekker voorbereid. En neem even een kleine cameraatje mee. Klinkt wat anders, lijkt misschien wel anders. Boeien, ik heb geen zin om dat grote ding mee te nemen. Alright, hey. Lekker man, kom, laten we lopen. Kijk, dit is Los Angeles. Zo prachtig. Het is echt mooi. Voel je de fame al? Ja, je voelt de fame nu, hè? Ja, ik voel hem al, ik voel hem. Ja, je betaalt per kilometer. Kwaliteit een beetje lekker. Oh, we volgen de sterrenmannen, wauw. Hey, dat is het rudimentair. Oh, daar ook. Wow. Hier is je eigen Ronald! Ster. Oké, dit is... Dat is een lege ster. Nu kan ik daar wat invullen. Ga naast weg. Nee, dit is mijn ster. Naast weg, nog wat invullen. Oké. Dat was mijn ster. Bitch, I got prallens on prallens on prallens on prallens on prallens on prallens on prallens. We zijn legit al langer dan een uur op zoek naar een zwembroek voor Joost. Want die man wil gewoon zwemmen. Dadelijk is het geen eens om een middag. Dan gaan we uit eten. Dan hebben we nog geen zwemtijd. Maar we zagen naar de Patrickster en een Pickle Rick zwembroek liggen. Maar die wilde hij niet. Maar als hij hier niks vindt... Dan haal ik ervoor. Persoonlijk, ik zweer. Ik wil echt dat hij een Patrickster koopt. Hij moet een Patrickster zwembroek hebben, man. Ik hoop echt dat hier niks ligt. Oké, we gaan het zien. Nou, Joost, dit is echt niks. Patrickster is veel beter. Dit is niks, ouwe. Ronald, dit plan, het moet lukken. Het moet lukken. Hij moet lukken, man. Zullen we zeggen dat hij lelijk is? Ja, we gaan hem gewoon onzeker maken. Ja, we gaan hem onzeker maken. Dat is een goeie, laten we dat doen. Yeah. Oké. Okay. Joost, dat is helemaal niks. Dat is helemaal niks hier. Patrickster staat je beter, man. Ja. Ja. Oh nee, jongens, Joost heeft een zwembroek. Ronald, slecht nieuws. Hij heeft hem gekocht. Hij heeft hem gekocht. Hij is voor de rode gegaan. Dat is maar één ding wat we nu kunnen doen. Dat is nog kopen. Ja, yo. Let's go. Hey, zijn we er? Is de Pickle Rick? Is de Patrickster, boys? Hey Joost, ik heb wat voor je. Ik hoop dat je blij bent. Dit is een verjaardagscadeau voor jou. Trouwens, Joost is jarig. Hij is super medium. Dus... Hij denkt dat mijn pik hierin past. Dat past wel, man. Minimaal L, anders ken ik het niet. Heel klein. Maar niet uit, het is heel... Joost, doe even een duimpje omhoog. Kijk, hij is heel blij, jongens. Wauw. Hallo? Hey, jongen. Dun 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 dun. Ik had gehoord dat je een Pickle Rick voor me had. Ik heb een zwembroek voor je, Joost bitcht hè? Ja, ik vind het echt heel stom. Het ziet er echt cool uit gewoon. Maar eerlijk, ik ga even naar de spiegel man. Hier is de spiegel volgens mij. Eerlijk. Ja, het ziet er goed uit. Dat is ongemakkelijk man, dat is heel ongemakkelijk. Eerlijk, kijk dit. Joost was een bitch boy, hij moest pissen dat rode ding hebben, dus nu ga ik het aan Ronald geven. Ja, ik vind dat echt heel cool van je man. Kijk Ronald, ik heb voor jou de Dickle Pick. Oh, dankjewel. Pickle Rick. Moet ik je zo een foto sturen hoe het eruit ziet? Nee, dat is raar. Nee, dat is ik zie je zo wel bij het zwembad, oké? Okay? Doe dat maar Ronald. Ik ga geen... Doe je catchphrase nog even voordat je gaat. Ik zal... I'm Pickle Rick. I'm Pickle Rick! Wee! Love a dub dub. Tot ziens, hè? Gewoon. Tot ziens. Ronald. Als je hem open doet, ben ik weg. Oké, Ronald. Oh, Ronald, wat ben je aan het doen? Ronald. Oh, huh? What the fuck? Nanny? Oh, shit. Nou, Rudy. Je voelt je zeker nu heel leuk, of niet? You did it, man. I'm so proud. Ik heb mijn Pickle Rick! Ronald, draai je om. Ja, kijk dan. Dit is geen cadeautje. Dit is gewoon... Kijk. Hij past volgens mij niet, man. Hij ziet er wel cool uit. Ja, hij mag wel weten. Oh, damn. Ik heb natte handen, ouwe. Heb ik een goede kont hierin? Oh shit. Oh. We hebben letterlijk echt gewoon een kwartier gezwommen en het was stervenskoud, B. Redders. Ik ga nu lekker de warm shower nemen, oké? Okay? Te lang gezellig gedaan, maar...
Look at this. De Patrick Pants is wat lit, neef. Dat was wel een bijzondere zwemervaring. het was echt stervenskoud. We wilden eigenlijk al de hele middag zwemmen, want we waren best wel op tijd terug van het eventje. Alleen uiteindelijk was het gezellig en toen zijn we veel te laat gegaan. Maar yo, be your dad. Dat was dus heel koud en heel kort. Ik heb lekker warm gedoucht. Het is de laatste avond hier. Morgen gaan we weer naar huis, jammer genoeg. Oh, het is zo gezellig hier. Je moest eens weten. Maar ja, het is niet anders. Thuis heb ik gelukkig veel dingen. We gaan nu nog lekker uit eten, waar jullie weer niks van gaan zien. En morgenochtend vliegen we terug. Kunnen we een Ooga Booga in de chat krijgen, please? Alright, be right us. Dat was Los Angeles. Yes, ik ben brak. Dit is Los Angeles. We gaan over een uurtje weer naar het vliegveld. Dan chillen we, gaan we naar huis. Dat is volgens mij 9 tot 11 uur vliegen, ligt eraan hoe de wind staat. Thanks voor het kijken, mannen. Vond je deze video nou leuk? Doe dan even dat D-uimpje omhoog. En ben jij ook zo moe? Doe dan zeker even abonneren. Dank u wel. Hey, mazzel.